geen bangen, maar voilà, van mij ook echt geen bangen. Ja, zo stippen er nog op staan. Als ik je tong een beetje vast en als het mondje open doet, als het een platte tong en gewoon een keer de ademen. Ik krijg de eerste prikje. En dan krijg je een prikje van onder, dat voelt je zo niet. Die van boven, die voelt je even heel flink. Doe dat heel goed, dat je een aantal mij vanaf. Stapje erin. Zo blijven. Als je een dikke tong is, dan is dat voor 3 dagen. Dus niet ongerust zijn, de vierde dag gaat dat pas weg. Dus de trek van mij vanaf. Ik moet even goed vasthouden, alsjeblieft. De mondje maar toe. Je hebt geluk dat je een plastieke staafje hebt, de meeste krijgen van mij een ijzeren. Alsjeblieft, even het mondje toe houden. Je moet even spolen. En wat moet ik doen? Gewoon over je tong laten gaan en terug in de bakje spolen. Hier? Ja. Hier niet, de meesten willen hier niet spreken. Kom aan, rustig. En dan pik je dat erin. Je moet je even achteruit gebruiken. Maar je moet dus met je mond